Hij staat niet aan, horen jullie mij? Nee. Wat zeg je? Hè, wat lief? Wat? Staan jullie ook niet op de tijd? Hij staat niet aan, maar ik hoor je wel. Luid en duidelijk, helemaal mooi. Ik heb zo net een gedicht in mijn handen gekregen. Mamba. Er. Twee kersen. Mamba. Er. Twee kersen. Mamba. Er. Twee kersen. Mamba. Er. Twee kersen. Omdraaien. Blanco. Kinderfeestje. Ik camoufleer mij met donkerrode sokken in de badkuip vol suikerpinda's. Jij ligt in foetushouding in de cementkuip vol cashewnoten met beige sokken aan. Geschminkte feestgangers verstopt tussen coniferen en klimop. Een enkeling speelt drenkeling in draaisuit in de voormalige beerput. Een ander staat in de schuur achter de deur, de posten besmeurd met bloed. Tulpenbollen geschild, roekeloos verspreid, kleipoppetjes voor iedere genodigde een. In stukken in de vensterbank. Kikkers springen kwakend op de trap af. Water vindt zijn weg door de vloer naar het plafond. De huiskamer druppelt. Archieven worden door de ratten besnuffeld. Eén kind speelt niet meer. Mama komt thuis, maar ze mag niets weten. De scherven liggen nog in de gootsteen. Dit is ons geheim. Eén speelt niet meer. En wij hebben pauze, want wij zijn nog maar 9. Dus niet bewegen. Ja, hoe kom je bij zijn voorstelling terecht? De beeldige bokkenpoten. Ze liggen erbij in een bakje en lachen naar mij. Ik lach naar de kaartjesprinses en vraag de prijs. Ze gaan over de tafel voor een lachertje. Een paar beeldschone handen, strak in de lak, reiken mij de potige koekjes aan. Ik grijp mijn kans en mijn koekje en vertrek dankbaar glimlachend naar de volgende voorstelling. Bedankt kaartjesprinses, je bent fantastisch. Tussendoor even een mededeling. Dit is mijn ene laatste poëzieoptreden. Want ik ga met de Ovid in de poëzie. Want ik ben ook een man met een basgitaar. En dan gaat ietsje meer tijd en aandacht vragen. Dus hier het reclameblok. 14 september, Open Monumentendag, Sodafabriek. Meer informatie niet bekend, maar Ultralelijk speelt. Ultralelijk is de naam van mijn puntbandje. Reclameblok deel 2. Dit is mijn ene laatste poëzieoptreden. Het laatste poëzieoptreden vindt plaats bij een locatie die Nieuwe Nederlandse Naïviteit heet op 19 oktober. In het mooie Zaandam. Dus niet hier. Even kijken wat ik hier voor moois heb. Romantiek. Want er is niet genoeg gevallen vandaag, dacht ik. Ja, in de herfst valt het een stuk meer. Meters rood, holte tussen grenzen, leven onder een rand, buiten bereik. Sporen van idolen vervagen, zonde op een dwaalspoor. Vermoeidheid op ontspannen draad, barsten onder de oppervlakte. Aanwezigheid legt blokkade aan, afwezigheid vormt leegte. Affectie in krullende lip en kruisende blik, afleiding vormt goed gezelschap. Glans laat schijn door, maar werkelijkheid dwaalt af. Kruimels van geluk. Stralen ontsnappen uit een masker. Beschadiging in oogglans. Vergeving voor alles wat niet klopt. Een wereld verlaten om harten te smelten. Lichamen vullen elkaar aan. Tijd staat buiten spel. Weven van momenten tot een gewaad van troost als het donker wordt. Nu nog het glas breken, de wereld vernietigen en met jou alles opbouwen. En van het verzamelde klad naar het losse klad.
Kan toch een klein beetje romantisch voordat de rest wegwaait. Ik heb geroepen toen iedereen sliep. Signalen gegeven toen niemand keek. Schijn van reactie voedt dromen. Niemand mag het weten. In gedachten lig jij bevrijd bij mij. Bestrijd mijn angst met tederheid. Als ik ontwaak wil ik jou bevrijden. Jouw karakter betovert mij. Fout in het systeem. Monoloog zonder groei. Prinses die niet aanvult. Dromen blijven gevoed. Signalen onbeantwoord. Paleizen verstoffen. Licht in torenkamers dooft nooit. Barsten in het koninkrijk. Rode rivieren wellen op. Geen behandeling mogelijk. Jij verlaat de toren nooit. De prins komt nooit meer thuis. Mensen die kritiek geven, ik bel niet meer. Een fuik vragen, ongepast advies, plank misgeslagen. Grenzen aangeven werkt tegen, wankelen ook. Bedoeling is zichtbaar, jij wist niet dat ik boos werd. Ik blijk ondankbaar, leuk is anders. Jij toont magie, opbouwen uit verlies. Een lichaam dat wast. Geen toekomst, ongemak blijft anoniem. Tapijt wordt elders uitgeklopt. Het lichaam wast buiten door ons gebaande paden. Oh, die is al geweest. Die is nog niet geweest, maar die gaat. Dat is de bonus track. Maar ik heb toch nog eentje kwijt. Mooi, hè? Kan jij het opbrengen? Goede daden te bekronen met een glimlach. En ieder heeft recht om koning te zijn. Een wereld vol verwachting biedt kans op teleurstelling. Hou alle lessen uit teleurstelling, maar bekroon de lessen. Kan jij de vrijheid opbrengen de keuze te zien? Vermoeidheid knelt het diafragma. Angst heerst waar jij dit niet doet. Fantasie biedt perspectief als werkelijkheid onfris lijkt. Herinnering, waardering, sla het op. Leer van angst, onthoud de les. Stel belang in het doolhof van keuzevrijheid. Stop bij de grens. Luister naar grenzen van een ander. Jouw koninkrijk is beperkt. Jouw mogelijkheden, jouw gedachten, jouw mentaliteit, jouw angst, jouw kwaliteit, jouw glimlach, jouw kroon. Een gebod voor elke dag. Doe je best. Zet hem op. Als er tijd is, heb ik een bonusnummer, maar als er geen tijd is, heb ik dat niet. Het loopt al uit. De bonustrack hoor je dus op 14 september en 19 oktober. Tot dan, op de volgende keer. Dankjewel.